Verjaardagsontbijt. Met lekkere broodjes. Ik zal mijn stoel even om. Doe dat eens even. Ga je stoel eens even om. Kunnen we nog even lekker ontbijten met koffie. Ontbijtkoek, kaas. Nog even een indruk van de overnachtingsplek van vannacht. Was gisteren niet mogelijk vanwege de regen. We hebben prima geslapen. Ondanks dat we geen internet hadden. Een prima plek. En we zijn nu op weg naar de Donaudoorbrug. En we zijn weer op pad. Eerst terug in de bakker. Broodjes halen op zo'n bak. Maar is gesperd. Ja, 100 meter. In de stad, maar. Waar kan ik parkeren? De toren van de andere kant. We hebben de auto buiten geparkeerd. Wel een bakkerij gevonden, maar dicht. Helaas. In de file voor brood. Buiten is binnen. Ja, het is behoorlijk fris. Het was ook maar 4 graden vandaag. Langs de Donau. Op de vroege morgen. Prachtige bloesembal. De eendjes zwemmen snel, 2 meter per seconde. Prachtige bloesem aan het water. Morgen. Morgen. Klooster vervallen. Tenminste, kerkje ziet er zo vervallen uit.
Heb je dat grot? We hebben daar nesten in die grotten. Die gaatjes. Als het hoog water is, dan gaat het hier door de grotten heen stromen. Ja, neem even een foto. We gaan nog even duiden, want het is hier water aan het stromen. Rustig maar, ik zet jullie alleen maar even op de film. Een prachtig plekje gekozen langs de Donau. De hoogwaterpaal. In 1845 het hoogste. Dit is dan werkelijk de Donaudoorbrug. Aan het strandje met de Donaudoorbrug. Ja, de Doorbrug. En heel in de verte komt er een schip aan. Daar wachten we nog op. Heerlijk met het zonnetje. We hebben hartstikke geluk met het weer. Ik sta echt met de voeten aan het randje van de Donau. Daar komen mijn voetjes tevoorschijn. Hij komt ja, al dichterbij. Hij vaart niet in het midden, want daar is de grootste stroom. Ja. Hij vaart aan de rand. Aan de rand, ja. Hij is al gaat al een beetje meer naar het midden, maar ja, dan moet hij ook. Ja, het wordt hier ondieper. Anders belandt hij bij ons wel op het strandje. Ja, hier waren we geen volgen. Ja, precies.
weer vrij, jongens, halen. Het ligt boven Kelheim. Om het te bezichtigen moet je toch ook betalen. €4,50. En naar beneden ligt de Donau waar we gelopen hebben. Al 150 jaar oud. Ongelooflijk bouwwerk. Nog een laatste blik op de Donau. Vandaag alles wat God verboden heeft. Brood. Huwelijk. Boter. Boter. Eieren. Eieren. Salade. Dat mag op een verjaardag. Croissantjes. Over de Donau. Zo'n kerkje heb ik altijd het gevoel, ik ben in Bayern. Wat zeg je? Dat ik zei, bij zo'n kerkje heb ik het gevoel. Hier moeten we rechts op. Ik ben in Bayern. Klooster Beltenburg. Het oudste klooster van Bayern. De Donau doorbroeg van de andere kant. Het klooster gezien. De echte doorbroeg. Doorbraak. Beltenburg Kloosterbier uitproberen. En nu nog wachten op de Heidelbeer kwarkkoegen. Yummy! Daar komt ie! De Edberg zanenkoegen en de Heidelbeer kwarkkoegen. Dankjewel! Het pontje over de Donau. Ik vraag me af waar die heen gaat. Misschien gaat hij helemaal naar de andere kant. Dat zou kunnen. Maar hij zit niet aan die kabel. Oh ja, ja wel. Dan zie je hem aan die kabel trekken. Nou. Zie je? Ja. En dan gaat hij vanzelf schuiven. Hij houdt hem schuin inderdaad. En daar komt het pontje aan. Ja.
Deze dag staan we echt op een boommobielstelplaats, want we moeten morgen water laden. Hier is alleen water en stroom, helaas geen toilet. Het is wel grappig aangelegd. Het zijn 12 plaatsen in een cirkel ongeveer. Daar komt de sect voor vandaag. Heb je een doekje? Nee, ik zal het pakken. Moment. Het doekje was niet nodig, dus gaan we verder met filmen. Merci. Dank u schön. Zo. En zo. Cheers. Cheers. Op je verjaardag. Jo. Zeker weten. Dag lieve. Dankjewel. We drinken nog een biertje van de oudste brouwerij ter wereld uit 1050. En is smaakt lekker. Bier is alleen niet uit 1050, maar dat is egal. En als afsluiting van de dag wordt er weer terug gekokereld met witloof, ham en kaas. Een lekker toetje met wijn. En de chef-kok is weer bezig. Alle ondeugende dingen van vanochtend en vanmiddag, brood en koek, eten we nu gewoon weer koolhydraten aan. Nog wel met een glaasje wijn, want het is toch nog wel even een verjaardag.